Nicky Evraar, ik zie op de lijst hier in Zonhoven dat jij vorig jaar de beste kipster gekozen werd. Hoe is het om hier terug te komen vandaag? Ja, normaal moest ik blokken, want voor mij zijn het nu eerste keer examens. Maar ik dacht, ja, vorig jaar ik vond dat hier echt vrij wijs. Ah ja, dat was echt tof. We hebben ons echt geamuseerd. Ik dacht, ja, een dagje rust kan ook geen kwaad. Dus ja, dan ben ik hier. Een dagje sport en spel dus? Ja, zwaar. Een beetje amuseren. Jullie zijn naar hier gekomen om het toernooi te winnen of gewoon uit amusement? Ja, we zijn hier voor ons te amuseren. We zijn ook met een paar jonkies meegekomen die wel veel techniek hebben. Maar ik denk toch dat we stiekem hopen dat we toch de finale gaan kunnen spelen. Ja. Hoe loopt het met de Gent Ladies in de Benelieg op dit moment? Ik denk dat we, als je alleen naar de uitslagen kijkt, dat het niet zo heel goed was. Maar ik denk wel dat we stappen aan het zetten zijn. Dat we toch beter aan het worden zijn. En ik denk dat dat het belangrijkste is. Zeker voor ons eerste jaar in de Beneliga. Ah ja, we hebben niet verwacht dat we tegen Twente gingen stunten of zo. We zijn veel aan het leren. Ik denk dat dat het voornaamste is. Ja. De verplaatsing naar Nederland. Je hebt recent naar Ajax. Daar was het 4-0. Een redelijke score. Ja, zwaar. Dat viel goed mee. Ik denk dat we daar ook wel goed gespeeld hebben. En ja, het was goed. Ja, je ziet dat er verbetering in het spel is. Wat was de beste moment van de heenronde voor jullie? Ik denk dat net als Hans team hetzelfde denkt, de match tegen Utrecht. Dat we eerst keer benen spelen en dat we subiet kunnen winnen. Dat was ook veel ontlading. En ook de match tegen Brugge. Dat ik toch een paar reddingen had kunnen doen, waardoor we 1-0 hebben gewonnen. En ook dat we sterk gespeeld hadden. Ik denk dat dat onze twee sterkste matchen waren en dat we die dan ook winnen. Ja. Jullie komen binnenkort terug naar Zonhoven hier voor de beker, hè? Woensdag 8 januari. Zij zijn leider in eerste klasse. Hoe zie je dat? Want moeilijke verplaatsing? Ja, we gaan niet naar Zonhoven met gedachte eerste klasse. We gaan dan een keer op ons gemak gaan spelen. Ik denk dat we echt gemotiveerd zijn voor toch de beker van België. Daar ook zo goed mogelijk te doen, net als in de Beneliga. En ja, ik hoop toch dat we kunnen winnen tegen Zonhoven. Dan de week nadien is er ook al stage met de nationale ploeg in Brugge. Hoe kijk je dat? Want sinds juni sta jij vast in de goal bij de Belgian Red Flames. Ja, ik denk dat het 2 maanden is dat we elkaar nog een keer gezien hebben allemaal met de volledige ploeg. Ik denk dat we een blij weerzien gaan zijn. En dat we spelen tegen Arras, ja. In eerste klasse van Frankrijk. En ik hoop ook dat we daar kunnen tegen winnen. En dan de maand nadien is wellicht al de beslissende match voor jullie allemaal. Nederland uit. Gaat het tegen die ploeg moeten gebeuren of wat denk je? Ja, ik denk dat het wel gaat moeten gebeuren tegen Nederland. Want ik denk dat wij met 3 zijn dat favoriet zijn voor het WK. Samen met Noorwegen en Nederland. En ja, het zou goed zijn dat we die 3 punten kunnen pakken tegen Nederland. En wat is voor 2014? Wat is je droom? Wat is je doel? Wat is de grote wens? Nog een goed seizoen hebben met Gent. Dat we veel kunnen bijleren. En met de nationale ploeg, dat we ook goed kunnen doen voor het WK. En ja, dat we ook groeien als ploeg, zowel bij Gent als bij de nationale ploeg. Oké, dank je. Veel succes. Ja, dank u wel.